Voorzitter, we hebben inmiddels het stadium bereikt dat de regering er een gewoonte van lijkt te maken om moties die haar niet goed uitkomen gewoon te negeren, niet uit te voeren. En daarmee te zeggen, wij hebben lak aan de wil van de bevolking, wij doen wat wij willen, wij zijn verheven boven kritiek. Wij zijn verheven boven de controle die hier op ons wordt uitgeoefend. En dat is heel zorgwekkend. Dat druist in tegen het grondbeginsel van de parlementaire democratie. En de Kamer staat vaak op haar achterste poten om daar verontwaardigd over te doen. Hoe kan het nou zo zijn dat de regering moties niet uitoefent, maar verbindt daar vervolgens niet de juiste consequentie aan? En zoals al eerder hier in het parlement door een ambtsgenoot is betoogd, wie van het parlement een tandeloze tijger maakt, maakt het volk monddood. En daarom de volgende motie. De Kamer, gehoord de beraadslaging, zegt het vertrouwen in de minister voor medische zorg op en gaat over tot de orde van de dag. Dank u wel. Dank u wel. Tot zover de termijn van de Kamer.